Dat is nog leuk. Oh ja, nou zijn koffie toe, we hadden van blijven hangen. Ah, dat was leuk, ja. Het zijn niet te liepelijk concerten en zo gaat. Ja, maar ook tot ziet dat een ketel zot maken. Zo, die komt dus soms gaan ze. Ja, of foulage. Nee, dat was de matensop. Nee. En als dat niet was, dan worden we naar de shawarma-tent gegaan. Ja, en dan zaten we met z'n allen tot s'nachts tot 's morgens vroeg. Ja. Zaten we van de gordijnen toe. Dat was altijd gezellig. En dan kwam politie binnen. Ja. Huh? Maar dat is een verhaalje. Ja, zoals we met de jongens van BSW en het Ingelenkoel zaten we lekker te eten. En kwam de politie binnen en toen kwam het proces verbaal. Wat wel gelukkig. En toen ben ik naar het politiebureau gegaan en ik wou weten wie dat was, ja dat maakten ze niet zeggen. Ze maken wel bellen en zeggen dat ik leundezaak heb. En toen hebben ze me dat gezegd, toen was een collega op de wereld die me belde. Als ze zag dat het bij ons druk was, en dan kwam er de dag daarna naar me toe en zei, wat voor mij aan de hand. God, Mat, het is weer druk geweest, weet ik gisteren, het was weer gezellig. Hè. En hoe later belde de politie weer, moesten de route weer touwen en de deur weer touwen. Dat gezegd allemaal. Maar dat zijn minder leuke dingen, dus dat maakt ze ook mee. Ja, van veel anders die het niet gunnen. Ja. Zeg, en hoe zit je de hele dag thuis of heb je nog hobby's? Of, Ze zitten de hele dag thuis. Ja, maar je zit van een bloemschikken, hè. Het is voor mij een nachtmerrie. Ja, iedere dag. Gaat er niets meer met de doen zeggen. Zit ze nu ook op de tabletten dan? Nee. Roken Het is wel een rookproces. Dat is wel, dat is toch altijd bezig. Ja. Maar we gaan niets moeten doen zeggen. Nee. Tot de laatste dagen, de laatste minuut, lol en plezier gehad. Hè. Ik ben nog niets met tegenzin naar die zaken gegaan. Van wist nog niets wat gebeurde. En dan deed ik die deur open 's morgens en dacht ik, nee, laat het maar over te komen. Hè. Voorzien het wel, hè. Laat het maar gebeuren. Hè. Ja. En de lui mochten het meer als ergens aan, dat is dus Dat gebeurde altijd, ja. Dat gebeurde de leukste dingen, Ja, maar toen ik altijd bij de Rembrandt kwam, vond ik de carnaval nog niet meer leuk. Dat is Nee, en tot het weer zat. Dat was altijd leuk. Even met die rietjes begonnen. Ja. En de serpentine. Ja, en toen ze de ringen gekleid hadden, hè, dat... Ja, wat de groeten, hè? Daar heb ik gewoon niets mee gevonden, dat is niets meer terecht. Ook een stuk van mijn leven. Ja, ja. Dus, ja. Wie heeft daarachter gezeten? Voor deze klauwen, want ze wisten hoe het stond, ze hoefden hem in te haken. Ja. En dan denk ik, dat kostte tot 26.000 gulden toen in die tijd, met alles erop en eraan. Ja. Prachtige dingen. Dat is wel erg, ja. Want toen de reuzenfeest in Maastricht, waar eerst moest naar Loerden naar het vreemd. Ja. Ik denk, als er tussen zit, dan hebben ze. Maar goed, we gaan even terug. Wat is ze nu de ganse naast? Is morgens op? Is ze gezet lezen of heb ze geen gezet? Ja, gisteren die gezet lezen. Ja, jawel, ik zie nu nog. Dat is niet zo vanzelfsprekend. Allerlei dat lui in gezet hebben nu, ja. Want dat is het eerste wat de lui opzeggen, allerlei. Dat is zo. Gezet lezen. Ja, en dan gisteren stond dat toch, wie lezen... 6 weken geleden. Nee, wat je iedere dag, dan gaat er de stad in, of je het nog leuk, of... Maar als we de standen gewoon, papa, en als we dat kunnen samen met dus deze, we hebben altijd avonturen. Ja, dat is wat van Tongen geweest. Ja. En wie de 10e van de 11e bij de Maastrichter geest, Leurse niet meer klaargebracht, maar de Maastrichter geest. Zo gaat het. Ik kreeg nog van hoe nu die ging te doen. Maar dat soort dingen vind ik ook wel leuk. Ja, wisten we onder de lui, ja. En die gist niet met? Je kon eigenlijk altijd met op een enkele keer nog niet. En nu dat je hier naar op elkaar lip zitten, gewoon meer huizing. Zo. Nee, meer is normaal.
En oren wandelen met de hond. Dus we soms met een hond. Dan heb ik mijn Wouter en Jan. Wouterke. Wouter. Kijk Wouter, kan nu tot een verrek. En die fluistert me hartstikke gek. Ja. Maar blijf fluisteren met een hond. Dat is wel leuk, ja, een labbe die. Maar geen niks gebroken of... Mat, ik zie in een foto, hè? Wat? Ik zie in een foto. Ja. Dat wordt toch André Rieu, ja? Dat was u, ja. Wie was dat? God, dat is even gesloren. Kijk of ik de datums wist stond. Kijk, dat waren de jaren 85 geloof ik. En toen had hij u die gouden LP aangeboden. Nee. Wat was dan? Je kunt het zien. Ja, dat is ja, goed. Dat was nog in de Staargebouw, Ja. was nog het salonorkest. Ja, dat weet ik En nog. toen heb ik hem zijn eerste gouden LP aangeboden. Oh, leuk. Samen met Eveloeren, hij is juist de duidelijk, met burgemeester Baten toen in die tijd. Ja, dat was een eerste gouden LP. Toen moet er dan ook bij Miga 8 dan. Toen moet de... Rieu. Op een sommige bewondering voor hem. Ja. Dus doe het maar aan zee. Ja, daar gaat de wereld over, hè, maat. Maar dat was toen nog wie heet het, hier een gebiedenconcert. Ja, daar ging even altijd naartoe, hè. Wel hartstikke Dat was leuk, ja. Toen hebben we 3 optredens met hem gedaan. En met Pieke Dassen samen. Weet je nog? Dat was in het Mac. En tot de Staargebouw, de Kleebos, Ja. naar het Mac gegaan. En toen waren we dus de optreden van de Stervende Zwaan. Die waren een balletdans en Pieke was dan de Stervende Zwaan. Ja. Ja, heel leuke thee met gehad. Ja. Goedenavond. Dit is het nieuws van TV Prikkellemonaat. Ik ben Carla. Carla met een C. Volgens Limburgse finalisten van de landelijke Miss Plus Fashion verkiezing is er niks mis met volle rondingen. Dus de winkels moeten ons uitscheiden met die anorexia-kleier te verkopen. Sinterklaas is weer het land uit. Dus Hans Reuzer krijgt het weer wat rustiger. Nu gaat valse log de log in. Woensdag, aanstaande om 1:15 bij Silas. 94.3. Voorzien voor de moor te stikken dat die rotjong nu al bumpjes aansteken. Die arme huisdieren die creperen van de angst. En je weet het hè. Je zit in een os en ze tegen een handkos. Dit was het nieuws van TV Prikkellemonaat. Sinds dat eten in de ijskast, die 2 leukers. Wie voor weken dat je dan met? Dat is voor de Noorden. Ja, dat zeggen we tegen de Zwaan, dan kregen we van dit. Oh, zo ja. Ik heb overal gezeten toen, wel lol gehad en wat. Was ik toen de baby voor in Groenstad op moest trainen. Met die handtekeningen En allemaal. dan Veurens was Chef Diederen. Maar die Ja. had toen nog heel En die onbekend. bleef zingen. Ja, die bleef zingen en dat was al heel rustig. En toen kwamen 4 binnen tot jullie allemaal op de tafel. Ja. Dat weet ik nog, ja. Maar ja, we gingen nog smorgens, als we bijeenkomen, dan wonen we op het Sterrenplein. Dat begon zo dus allemaal met Jägermeister, hè. Dat was vaste plek, Ja, hè. Geert dronk dat. Ik heb daar nu zo'n druppel van gedronken. Nee, dat gelukkig wel, ja. Die Jägertjes, of je dat dronk, maar ik had een flesje cola bij me. Oh, kijk, dat leek het een beetje erop. Drupjes glaas. Ja. En die dronk dat een hele goed. En ze meende dat ik Jägermeister had. Maar ik had cola en ze hadden dus Jägermeister. Hè. Ja, die ging altijd echt nuchter op het podium op. Altijd. Ja. Altijd. Zal er niet Al vergeten. veel ook bijna niet. Nee. Nee, dat komt dat die drui, want er waren anderen Ja, maar dat kwam niet door de Jägermeister, want hij dronk zich niet. Nee, cola. dat was voor u allemaal. Ja. Dat verkoren met 2 consumptieballen dus. Ja, dat komen we niet voor. Ja. Vooral hebben we nu zo'n cent gekregen. Nee, dat kostte die alleen maar een hoop geld op taxis. Ja. Nou, maar wel gezellig. Ook overal is op erbij ja, met, toen was het voorbij, ja. Nee, dat is Hetteke stond op het podium.
En ze kon ze niet van stoom, dan weten ze zo gaan. Ja, die mogen altijd veel vuur roepen, dat irriteerde mij. En gelukt dat ik het niet gezien had. Had Maria van het podium af en zo de niet aan. Oh, was het toen al zo? Dat deed ze nu nog. Nee, maar dat was zo, die waren altijd voorhands toen en dat irriteerde me, ja. Ik zeg toen, als die weer begint, ik geef die een duit als ze van het podium afflikkert. En zo met me kon, kwak, bam, dat was ze. Ja. De nazen, hè, hoor, dat is Ja. leuk, hè, ja. Dat was met het engelenkoor. Dat was met het, en wie van toen in zijn woorden moesten optreden, dat was een ganse lege zaal. Er was bijna niks te doen. En we hadden lol, En we stonden op dat podium en dan hadden we een liedje van MVV. Ze koppen en shotten en verstappen vleugen zo om de zaal in. Dat was een rol, dat? Ja, een wolder. Oh. Wat zag je staan? Helemaal. Nee, zie zag helemaal. Oh. Nee, ik zag nou... Vroeger de Christa, ja. De teruguren naar het kamer. Tussen de deuren. Ja. Goedenavond. Vandaag hebben we weer van TV Prikkellemonaat tips voor de kijkers. Wie gaat lastige verkopers van de deur kunt weren. Onze eerste tip. Om te beginnen. Je kunt een bord maken. Eigen tekst. Met een eigen foto. Help altijd. Ja, dag mevrouw. Ja. Ik ben helemaal uit Heerlijk gekomen. Want ik ben kaarten aan het verkopen om het loon te steunen. Dat is in aan het zakken. Oh, ja, dat loont toch niet meer, hè? Ga je maar anders bezoeken. Ja, dag. Ja, maar mevrouw. Goedemiddag, mevrouw. Voorzien van het bedrijf Trapje op en Kwakkentrop. We hebben geconstateerd dat er bij u de dakpannen los liggen en dat er van alles verkeerd is aan de dakgoed. Dus we komen nu tot eens even vragen of je er interesse in hebt om dat te laten repareren, want dat is toch wel nuttig, want anders heb je er een hoop problemen. Nee mevrouw, de meisjes die holen me te maar zoete kanjel en nu oprotten mevrouw. Ja, maar nog. Ja. Ja, Goedemiddag mevrouw, Verzien van Jehovah. ja. Wat is? Verzien van Jehovah. Ja. En ik zou in ziel gaan met u willen praten over de financiële crisis. Ja, maar god, ben jij hebt zich onder de ogen? Wie is het mevrouw? Aan de deur wordt niet gegeven of gekocht en bekeerd zijn we ook al. Ja, maar het gaat nu toch over de financiële crisis. Interesseert me geen zak. Dag. Wat is dat? Klauw tussen de deur. Wat is die te breken? Jehovah, prut. Wegwezen. Nu is het maar genoeg geweest, hè Marlies, hè? Ja? Mijn kop bij, dat vindt dat leuk. Niks te wel. Niks van kop bij. We maken geen rumpelen op het ding. Nou, ze hebben het dus van, dames en heren. Marlies zit zo, die heeft ook al problemen. Ieder huis heeft zijn kruisje. Dat heb ik gezegd. En toen begon ze heel erg huil te lachen. Nee hoor, dat zag ze niet. Wat zag je staan? Tot veel drie grote cruiser hebben. Ja, je hebt grote cruiser, dat is klein. Ja, jong. Het sixte. Ja, jong. Filomeen is in de house. We hebben vandaag weer een sessie bij Filomeen, de dagwhisperer. Hallo, ik ben Filomeen en ik whisper. Ik moet eventjes... Wat? Oh joh. Vindt u... Frankie ziet mich nu, ja, dat voel ik dan zo in mij opkomen, hè, die signalen. Frankie ziet mich nu. Die vrouw wat neben mich zit, die is wel af te maken, heet die anorexia. Wat? Oh, nou, Fiedertje zegt nu, Frankie heeft ongelijk, want die vrouw is sinds ze bij Max Sokkerstek is 6 kilo bijgekomen. Knap uur. Ja, je moet nu niet praten, want dan verstoort je de band tussen mij en de hun. Oh, sorry.
Kan ik ook eens luisteren? Ja. Leuk niet dat ook. Nee, dat denk ik niet. Nee, ja, probeer het maar eens. Nee, ik zie aan dat het niet moet. Ik zag daar aan dat tuinkje, dat was net nog niet van, ik ga dich bieden. Dat was een waarschuwingske, Ja, zeg maar. Ja. En hier zit nu, Ja. de kunst met mijn reet doet. Ja. Zie je wie het is? Ja, ik zie het. Dat Ja. is nu hij is een poeperke. Ja. En hier geeft me door van, die vrouw die kunt met mijn reet doet. Had dan niet gewoon jeugd? Ja, dat zou natuurlijk ook kennen dat er gewoon jeuk had. Nee, Ja, dat is nee. wel goed Je verzorgd voelt dat van die niet. hun. Je voelt dat niet. Ja, wat maar je die hebben voelt. dan wel goed verzorgd. Ik huur niks. Nou, ze zeggen nu allebei, het wordt tijd dat die vrouw, wat die 6 kilo bijgekomen is, dat die zich eens gaat wassen, want ze stinkt een beetje onder haar arm. Ja, sorry, dat is wat ze zeggen nu, hoor. Ja, ja. Ik huur toch Ja, niet, ik, dat ze het zeggen. Ja, ik kan het niet nee, huren. maar ze zien nog heel goed uit te doen, omdat Ja. ze stinkt. Nou, dat kan ik toch eigenlijk niet zeggen, want kijk eens wie leeft, dat hij eigenlijk Ja, maar een je ligt schietje eigenlijk met leeft. zijn neus tegen de hand, of Ja, maar dat er toch toch uit met zijn niet. oren naar mijn kant aan. Dus Ja, ja, ja. ik zie het toch anders, ja? Ik denk dat we maar beter kunnen stoppen voor vandaag. Ja. Jij.